Hoi, ik ben Hugo en vandaag gaan we vegetarisch koken. Ik ga iets maken met aardpeer, pompoen, chocjabiet, ga ik roosteren in de oven. En daarbij maak ik een frisse linzen venkelsalade met geitenkaas. Let's go. We gaan beginnen met het moeilijkste dingetje meteen, met die pompoen. Veel mensen denken, ja, hoe moet je hem nou schillen, hoe moet je hem nou snijden, hoe maak je hem schoon? Ja, daar heb ik een hele belangrijke tip voor. Niet. Gewoon niet doen. Hugo gaat praten, take 1. Ook de oranje pompoen hoeft niet, alleen het schilletje is wel iets harder. Maar als je hem poft komt of roostert in de oven, komt het ook wel goed. Je kan het makkelijker maken door dat gaatjes in te prikken en hem even een minuut in de magnetron te gooien. Dan komt die huid makkelijker los. Maar een beetje werk in de keuken is niet erg. Okay, dit haal ik er wel even uit. Dan kun je die even dadelijk los als je nog tijd over hebt. Hè? Dat je ze even gaat roosteren, die pitten. Ik ga trouwens niet de hele tijd vertellen wat ik precies hoeveel in doe. Dus als je echt exact wil weten van ja, hoeveel kruiden of olie erbij moet, kijk gewoon even op 24kitchen.nl. Daar staan de recepten namelijk. En bieten zijn sowieso een van mijn favoriete groentes, maar de chocja die wint. Chocja klinkt allemaal heel fancy, aardbeer, chocja. Maar dat is eigenlijk tegenwoordig supermarktbreed wel te krijgen. Dus dat kun je gewoon overal vinden. Maar meestal hebben ze echt een beetje die gemêleerde kleur. Wat ik dan vaak doe, dan leg ik ze even in een klein beetje zuur. Dus of je dat nou met citroen doet of azijn. Rauw eten heeft echt een beetje die wat zoetere smaak dan een gewone biet. En dan de aardpeer. En die aardpeer wordt weinig meer gekookt, wat ik echt jammer vind. Want die aardpeer is ontzettend lekker. Vergeet de groente, daar gaat het even over. En dat is met aardpeer, dat is misschien nog wel een beetje vage. Dus ik vind juist, ga daar lekker veel mee koken. Ja, dat is te gek. Heel krokant en best veel vocht heeft het, terwijl het er best wel droog uitziet aan de buitenkant. En ook die kun je rauw eten. Kom eens iets lager, dan hoor je hem. Dan hoor je hem echt kraken, let op hè. Cool, hè? Dit is eigenlijk al een plaatje, toch? Ik vind het een beetje krap. Okay, dit is heel mooi. En dit is beter. Het is wel belangrijk namelijk dat je niet op elkaar gaat stapelen. Je wil dat ze echt allemaal gelijke hitte krijgen en allemaal een beetje gaan roosteren. Ik doe het gewoon even los op een overplaat. Dat weten jullie niet. Ik praat tegen mensen, maar er staan hier allemaal mensen om me heen. Met hengels, kijk eens. Daar staat de meneer. De hengel en daar staat de meneer. Ik pak een vijzel. Vijzel gebruik ik vaak, omdat ik vaak mijn kruiden gewoon een eigen mengsel maak. Pak ik wat korianderzaad, wat er nog over is. Doe ik vast wat komijn doorheen. Kijk, deze is al poeder, maar ja, dan mengt dit gewoon lekker. Klein beetje grof zout. Dit ga ik gewoon eventjes grof kneuzen. Gewoon grof eroverheen. Rode ui. Ik gebruik vaak rode ui. En niet alleen omdat het visueel heel mooi is. Maar het is vooral gewoon, het heeft gewoon lekker een mooi diepere smaak dan een gewone ui. Kraanogen. Ook een paar tips voor. Maak je mes even nat. Die etherische olie, daar gaat het namelijk om. Die splet je eruit en die plakken dan naar je mes. Een scherp mes gebruiken helpt ook. En de meest gênante, maar wel effectieve manier is een slok water in je mond nemen. En niet doorslikken. Serieus. Je kan dan niet heel gezellig meer praten, dus ik zal het nu niet doen, want dan heb je echt hele saaie televisie. Kijk, deze snij ik ook gewoon niet fijn. Gewoon even in parten. Ik wil namelijk niet dat die gaat verbranden. En knoflook hetzelfde verhaal. En heel veel mensen denken nog steeds, oh, je moet altijd eerst knoflook en ui aanzetten in de pan voordat ik verder ga. Dat is niet waar. Uitje wel, knoflook echt later toevoegen. Neutrale olie. Waarom ik geen olijfolie gebruik bij hete bereiding, het wordt namelijk snel bitter. En ik wil gewoon een beetje die neutrale smaak, want die groenten zijn de baas in dit gerecht. En die kruiden. Of zeezout overheen. Wat peper. Een beetje komijn. Love komijn. Komijn en pompoen vind ik een van de beste combinaties, serieus. Dat is. Het werkt gewoon. Het geeft die warmheid en die. Het is natuurlijk een beetje zoet, hè? Het is allemaal een beetje zoet. Die biet is een beetje zoet. Die pompoen wordt een beetje zoet. Die aardpeer. En dan heb je gewoon een beetje een mooi kruid er tegenover nodig. Dat is deze. Rozemarijn. Neem geen moeite om het te rissen, want dan verbrandt het ook sneller. Gewoon heel laat. Oh, en hier thyme. Hij klopt zo. Hij gaat de oven in. Als je niet echt goed kan koken, moet je dit recept niet maken. Het is super gecompliceerd. Je zit er hele hoge bereidingswijzen bij en moeilijke stappenplannen. Nee, dat is niet waar. Nee, dit gerecht is echt serieus en dat zeggen ze vaak bij kooktelevisie, maar dit is een beetje een instapmodel. Het ziet er heel kleurrijk en interessant uit. Je hebt geen snijtechniek nodig, want je racht er echt met je mes doorheen. Je hoeft niet te schillen. Doe het op een overplaat, kruid het en gooi het in die oven en je schaaft die venkel. That's it. Nu ga ik nog even een simpele salade maken met linzen. Ook meteen de geitenkaas, vinkel en witte balsamico zijn. Ja, dat is Hugo met een notendop. Ik gebruik dat echt heel vaak.
Het combineert goed warm, koud, rauw, gebakken, geroosterd, gepoft, alles kan daarmee. En ik heb gewoon met Venkel een speciale band. Ik heb een moestuin al een paar jaar en Venkel is me... Ja, dat probeer ik al jaren te kweken en het lukt me niet. Dus ik ben heel erg met die Venkel bezig. En dit jaar is het gelukt. Ze zijn wel zo dun en lang, in plaats van breed. Ik had ze moeten knoppen, dat heb ik verkeerd gedaan, maar prima. Kopjes eraf, plukjes bewaren, altijd lekker. Kun je het gerecht mee afgarneren en het geeft het nog extra smaak. Dunne plakjes snijden. Zeg je nou ja, met de Venkel kan dat, ik kan dat thuis niet. Pak dan een kaasschaaf of zo'n klein ander schaafje of een mandoline. Die levensgevaarlijk zijn voor je vingers, let daar wel op. En nu gaan we een dressingje maken. En dat is ook heel erg makkelijk. Wit op samen kan zijn. Een heel klein beetje honing in, dat is ook wel lekker. Klein zoetje, zuurtje, beetje peper. Tikkeltje olijfolie. Tok. Het gaat om dat je een zoetje wil geven aan het gerecht. Dat kan ook met een beetje sinaasappelsap. Nou, nu doe ik meteen die Venkel in die dressing. Kijk, en als je zo'n ding gebruikt, denken mensen ook nog eens dat je kan snijden. Maar het is zo gelijkmatig en dun, ja, I know. Ik gebruik die stronken niet, die neem ik al mee voor de cavia's thuis, maar die zijn een beetje hard. Oké, Venkel, meng dat even dus door die dressing heen. Die maak je af met linzen. En nu is het tijd om niks meer te doen. Het is klaar. We gaan nu even wachten op de groenten. En dan is gewoon nu tijd om een drankje te pakken. Het zou heel tof zijn als hier nu een drankje zou komen. Is het niet gelukt? Lieve kijkers thuis, zoals je ziet ben ik nu aan het koken. We knippen er heel even heen. Eén momentje. Heel even checken hoe het met de groenten gaat. Ja. Altijd je hoofd weghouden als je een oven opent. Het komt stoom uit. Nou, daar sta ik dus. En het is heel makkelijk. Doe het een keer mee. Met vrienden gaan we wel eens naar een buitenhuisje. Oude boerderij, daar staat een grote pizzaoven. Dat is de enige hippe daar, maar die is ook zelf gemaakt. We hebben één dag heel lekker eten, twee dagen heel lekker eten. En die zondag, we gaan altijd een lang weekend heen. En dan doen we alle restgroentes gewoon in een ovenschaal. Wat ik deed, olie, de kruiden die we kunnen vinden. En je knalt het erin, je poft het. Het geeft zoveel smaak. Je hebt zoveel fancy bereidingen, maar eigenlijk gewoon door groenten op een goede manier te roosteren met de goede kruiden, that's it. Het is eigenlijk bijna puur natuur, het is echt heerlijk. Ja, dit gaat gewoon goed. Dit is lekker aan het roosteren. Houd het gewoon in de gaten. Dan hebben we nog wat hazelnootjes. En die gaan we even droog roosteren in een pan zonder olie. Dan hebben we pijnboompitjes even roosterd of sesamzaadjes. Of, je denkt eerst er gebeurt niks en in één keer zijn ze zwart. Dus houd het echt even in de gaten. Geen boter, geen olie. Klein beetje zout. Ik heb hier twee soorten zout staan. Zoutflakes. Je hebt gewoon fijn zout en je hebt grof zeezout. En die flakes die gebruik ik eigenlijk vooral om gerechten af te maken. Want dan krijg je gewoon een beetje dat... Kijk, dit bedoel ik. Dit had ik dus alweer bijna gejinxed. Dit is perfect. Hou het in beweging. En uit de pan. Oh, dat is een close call, jongens. Dus dit is een mooi, lekker, krokant, licht geroosterd. Dan krijg je iets meer smaak. Tikkeltje zout overheen. Dit geeft gewoon die lekkere crunch aan je gerecht. Ik ga even een wijntje aan het kelder en dan zie je me zo terug. Stop. Ik schaam me, ik kom ook niet meer terug. Ga gewoon koken en dit is zelfs een receptje wat je eigenlijk live kan volgen. Want vaak zeggen ze het gaat te snel, maar dit is niet zo ingewikkeld. Je kijkt het, je kookt mee, gaan we een half uurtje chillen en dan gaan we eten. Even een mooi flesje wit uit de kelder. En ondertussen is het klaar, dus dat is mooi. Even de hitte eruit laten. Ja, je ziet het eigenlijk al, je kan het ook testen door er even een vork in te prikken, maar je ziet gewoon die pompoen is zacht, maar heeft nog wel bite, dus hij valt niet helemaal uit elkaar. En serveer ook zeker die tenen knoflook, hè. Kijk hoe zacht die is. Zie je dat? En die kun je dus gewoon zo eten. Dat is echt te gek. En dat is echt niet meer dat scherpe en dat hele heftige knoflook. Het is echt dat zoete, dat volle, bijna romige structuur krijgt knoflook dan. Het uitje erbij en een beetje kruiden. En ik vind gewoon bij zo'n lekkere warme plaat, kruidig, warme kruiden, komijn, korianderzaad, peper, een beetje zilzout. Daar moet je gewoon wat fris tegenaan leggen en dat werkt gewoon heel goed. Brokkelen wat geitkaas eroverheen. Ah.
hazelnootjes. Voor de bite. Beetje groen van de venkel. Munt. Dat zorgt voor de laatste frisse, kruidige tonen. En ga die ook niet snijden, hè? Gewoon een beetje eroverheen skeuren. Kleurrijk. Gezellig, rommelig bordje, maar wel echt onwijs lekker. Het is een simpel, gezond, een keer wat anders. Voor het recept check gewoon even 24kitchen.nl en alle socials die ik niet ga noemen. En dat vind je wel, 24kitchen. Tot de volgende keer.